Daar is Helmer eindelijk. En wat denk jij dan? Ja, dat denk ik ook. Ja. Ja, het staat het lange wachten van groot AZ-talent beloond. En ik heb wel even moeten wachten, maar ik ben wel inderdaad eindelijk blij dat... Ja, dat ik heb gescoord en dat ik heb gespeeld, inderdaad. Is AZ wat wakker door de acties van NAC Breda? Het lijkt erop, want hier is de voorsprong. Het is Helmer die zomaar scoort. Wat een debuut in de basis voor Jeremy Helmer. Scoren en dan ook nog man of the match. Ja, dan stap je vast en zeker zeer tevreden je bed in. Ik heb altijd meer na wedstrijden, dan denk ik aan dingetjes die ik niet goed doe. Dus ik had ook bijvoorbeeld nog een kans. En dan speelt meer die kans in mijn hoofd af dan mijn goal. Maar ik heb ook nog wel aan mijn goal gedacht natuurlijk. Daar is de 3-0. Althans, dat had zo moeten zijn. Maar hij raakte hem niet goed, heel Helmer. Je ouders waren er niet, hè? Nee, die zijn op vakantie. Wat, je vader, misschien heb je jou wel een beetje het voetbaltalent van. Want hij was zelf ook een verdienstelijk amateurvoetballer. Mm-hmm. Wat zei hij toen je hem sprak over de telefoon of via de Apple? Ja, hij probeerde via allerlei streams de wedstrijd toch te zien, maar het lukte niet. Dus daar baalde hij wel een beetje van. En toen ging hij maar op vakantie een beetje rondjes lopen, zei hij. Nou ja, hij zegt gewoon dat hij heel erg trots op me is en dat ik hard voor heb gewerkt. Want ik heb natuurlijk al is mijn 8e jaar volgens mij bij AZ. En hij zegt gewoon dat ik het hiervoor heb gedaan en zo. Dus hij was wel trots. Mijn moeder ook. Nou ja, dit is die muur waar iedereen een foto heeft uit de jeugd waar je debuut hebt gemaakt. En het was zondag mijn basisdebuut in de Eredivisie. Maar mijn officiële debuut in de Eredivisie was... Willem II uit en mijn echte debuut was in de beker tegen Linde. En daar is deze foto van. Vorig seizoen viel Helmer al een paar keer in bij AZ1. Nog weinig ervaring dus, maar als je Helmer tegen NAC zag spelen... dan leek het alsof hij al jaren in volle stadion speelt. Ik dacht gewoon tijdens de wedstrijd van ja, ik ga gewoon lekker voetballen. En eerst mijn taken voeren, maar aan de bal gewoon lekker mijn ding doen. En gelukkig vanaf het begin ging dat al goed, dus dan krijg je steeds iets meer vertrouwen. En uiteindelijk... Ja, mooie wedstrijd gespeeld. Een knap debuut van Jeremy Helmer. Onbevangen gespeeld. Vroeger zat ik elke wedstrijd ook op de tribune. Vroeger. En dan kijk je wel van, ja, hier wil ik ooit staan. En, ja, maar ik heb gewoon lekker gevoetbald. Ik denk daar niet zoveel aan tijdens de wedstrijd. Helmer krijgt hem terug van Overeen. Hij speelt toch lekker mee, hoor, die Jeremy Helmer. Het smaakt uiteraard naar meer. Het is voor Helmer alleen even afwachten voor wie John van den Brom kiest. Al weet de trainer dat hij op het grote talent kan rekenen. Hij zei voor de wedstrijd dat hij vertrouwen in me had. En dat ik een goede wedstrijd ging spelen. Dat hij dat dacht in ieder geval. En ja, ik heb ook een lekkere wedstrijd gespeeld. Dus ik denk dat hij nu nog meer vertrouwen in me heeft. En ik hoop dat er alleen maar meer basisplekken en ja, gewoon goals en zo overwinningen zullen volgen.